Dag, mijn naam is Janine Drooy van Zuidwijn en samen met Edwin Bakker heb ik het boek Terrorisme in de serie Elementaire Deeltjes van Amsterdam University Press geschreven. Ja, terrorisme is veel in het nieuws. In Nederland, eigenlijk overal ter wereld. Mede omdat we steeds meer aanslagen zien. En in Europa was 2015 bijvoorbeeld het jaar van de aanslag in Parijs. Charlie Hebdo, de aanslag op die redactie daar, ook in een Joodse supermarkt. Daarna die verschrikkelijk bloedige aanslag in november in Parijs. Op allerlei mensen op straat en in popzaal en in stadion. En die daders die vluchten voor een deel naar Brussel, blijkt later. Daar zijn allerlei pogingen geweest om ze te arresteren. Is ook gelukt, maar kon niet voorkomen dat daar een aanslag werd gepleegd op het vliegveld Zaventem. En later in die metro in de Brusselse hoofdstad. Maar ook in Nederland hebben we arrestaties gezien. Mede in connectie met Brussel en Parijs. In Rotterdam bijvoorbeeld. En ook evacuaties van stations na het vinden van verdachte pakketjes. Omdat er ook hier de kans bestaat op een aanslag. En die is volgens de NCTV substantieel, die is reëel. Daar moeten we rekening mee houden. Ja, de zorgen bij burgers en bij overheden zijn dan ook groot. Bijvoorbeeld uit opiniepeilingen zoals de Eurobarometer blijkt dat burgers terrorisme als een van de twee grootste veiligheidskwesties zien vandaag de dag. Het zijn er niet alleen zorgen die er leven, maar ook heel veel vragen. Wat is het nu precies? Wat willen ze? En wat kunnen we eraan doen? Wat moeten we ermee? Nou, het zijn allemaal vragen waar we in het boek een antwoord op proberen te geven. Ja, en daarmee beginnen we met de belangrijkste vraag. Wat is het nou eigenlijk? Hoe moet je terrorisme definiëren? Nou, dan blijkt al heel gauw dat dat heel moeilijk is. Al heel snel loop je op de zinsnede, de frase. De een is een terrorist, de ander is een vrijheidsstrijder. Lijkt een hele banale constatering. Ja, en dan? Nou, dat heeft heel veel consequenties voor bijvoorbeeld samenwerking tussen landen. Als één land vindt dat die organisatie geen terroristische organisatie is, en ander wil die persoon van die organisatie uitgeleverd hebben, en dan wordt het erg lastig. Dus het is niet alleen subjectief, maar ook heel belangrijk om terrorisme toch wel op een of andere manier te definiëren. Nou, we geven aan hoe moeilijk dat is, wat voor pogingen daartoe gedaan zijn. En vervolgens in dat tweede hoofdstuk kijken we naar de grotere doelen van terrorisme. Hoe werkt het eigenlijk? Wat willen ze bereiken? Welke politieke doelen willen ze bereiken? Ja, ik zal straks nog iets zeggen over de geschiedenis van terrorisme. Daar blijkt uit dat er heel veel verschillende organisaties zijn. En we kijken ook hoe werkt terrorisme nu als er een aanslag plaatsvindt. Wat gebeurt er met de maatschappij? Lukt het die terroristen ook om die doelen te halen of niet? Nou, dat is het begin van dit hoofdstuk waar we kijken eigenlijk naar de essentie van het verschijnsel en de definitie. Ja, daarna gaan we eigenlijk een beetje weg van de actualiteit. Dan gaan we naar de geschiedenis van het fenomeen. We beginnen in de 19e eeuw bij de anarchisten, die met name in Rusland actief waren. En eigenlijk nemen we dan de geschiedenis van terrorisme door aan de hand van de golventheorie van David Rapoport. Hij heeft gezegd dat er 4 golven zijn geweest in de moderne geschiedenis. Dus eerst de anarchistische golf en daarna de antikoloniale golf. Waarin groepen in opstand kwamen tegen koloniale bezetters. Nou, na die golf zagen we een nieuwe linkse golf. Met name in de jaren 60 en 70 ook in Europa heel veel voorbeelden gezien. In Italië, in Duitsland, noem maar op. En na die nieuwe linkse golf onderscheidt Rapoport de religieuze golf. Die volgens hem in 1979 is gestart. En in die golf, en je noemde het al, zijn met name jihadistische groeperingen. Die hebben heel veel invloed in deze golf. Zoals de zelf uitgeroepen Islamitische Staat. Maar ook Al-Qaeda, maar ook voorbeelden van hele andere soort groepen. Zoals sectes in Japan, noem maar op. Dus in dat hoofdstuk kijken we naar de recente geschiedenis van het fenomeen. Daarna kijken we naar een hele andere vraag, de oorzaken van terrorisme. Zijn er nou bepaalde grondoorzaken of verklaringen die in meerdere gevallen gelden? Ook kijken we naar individuele processen. Dus kunnen we radicaliseringsprocessen van individuen onderscheiden? Ja, en daarna een hoofdstuk over feiten. Alles even op een rijtje zettend. Waar vinden die aanslagen plaats? Als we in de geschiedenis kijken, welke periode zagen we meer aanslagen en wanneer minder? Nou, de laatste tijd helaas dus meer aanslagen. En wie zijn dan precies de doelen? Jij en ik, dat kunnen we ons voorstellen. Zeker na die aanslagen in Brussel en Parijs. Nou, burgers zijn helaas ook heel vaak het slachtoffer van terrorisme. Maar er zijn ook andere doelwitten, specifieke doelwitten. Allerlei religieuze plekken. Maar ook diplomaten, militairen, politieagenten. Nou, die cijfers zetten we op een rijtje in dat hoofdstuk. En daarbij kijken we ook naar de kenmerken van de daders, die mensen van je eerder hoofdstuk heb gezegd van hoe radicaliseren ze nou, wie zijn dat dan? Wie sluiten zich aan bij terroristische organisaties en verantwoordelijk voor aanslagen?
Dat is in een hoofdstuk over de feiten. Daarna kijken we naar de geschiedenis van terrorisme in Nederland. Nou, en gelukkig hebben we in Nederland niet heel veel dodelijke aanslagen gehad. Elke aanslag is natuurlijk één te veel. Maar vergeleken met andere landen, buurlanden, een aantal buurlanden en met name Midden-Oosten, mogen we blij zijn dat we tot nu toe in ieder geval gevrijwaard zijn van zoveel geweld als bijvoorbeeld in Nigeria, Irak of Syrië. Maar we hebben hier wel van alles en nog wat gehad. Al in de jaren 70, Palestijnse groeperingen, Japanse Rode Leger dat hier een gijzelingsactie uitvoert in Den Haag. Natuurlijk de acties van de Zuid-Molukkers, waarbij er ook behoorlijk wat doden zijn gevallen. Rote Armee-fractie, dat was in Duitsland, ja, maar ook hier. De IRA was in Noord-Ierland, maar ook hier. Waarschijnlijk verantwoordelijk voor de dood van een Britse ambassadeur, ook hier in Den Haag. En linksextremisme kijken we ook, rechtsextremisme. Ja, dan komen we bij die golf van Rapoport, dat religieus geïnspireerd terrorisme, zoals hij dat noemt. Maar het jihadisme, de moord op Theo van Gogh en ook mensen die uitreizen naar oorlogsgebieden, de laatste tijd vooral. Syrië en Irak die zich aansluiten bij organisaties als Islamitische Staat, Al-Qaeda, etc. Ja, en in het allerlaatste hoofdstuk van het boek kijken we eigenlijk naar de hele andere kant van het verhaal. Wat doen we er nou aan? Wat kunnen we eraan doen? Dus we kijken aan de ene kant naar contraterrorisme. Dus welke pogingen worden er ondernomen en welke instanties zijn actief om de kans op een aanslag zoveel mogelijk te beperken. Maar we kijken ook naar wat je kan doen als er dan helaas toch een aanslag plaatsvindt. Dus hoe kan je zorgen dat de impact zoveel mogelijk beperkt blijft? Dat je de angst beheerst en dat je de terroristen eigenlijk niet geeft wat ze willen? Ja, nou ja, dat is niet eenvoudig. Je ziet toch dat de impact van aanslag helaas heel erg groot is. Nou, met dit boekje hopen we de lezer een genuanceerd beeld te geven van terrorisme, ook terrorismebestrijding. En hopen we dat de lezer na het lezen van dit boek nog beter in staat is om die actualiteit die we helaas zien rond terrorisme, om die nog beter te kunnen duiden.